komt hij, hey. Het Rotterdamse ICO. Even via een andere invalshoek. Kijk, die teugels is. Ja, en dat puntje kan open, hè, jongens. 139 metertjes hoog. Oh, hou je vast. Genonnen zeg, hé, hey, wacht even. Zo, het is wild. Zo, dit is kikken, hé. Hey. Kijk, joh. Wat een uitzicht, hé. Hey. Ja, dit is niet normaal, joh. Nu zie je het windje. Kom op. Hé, hey, laat me vluggen. Kijk eens, joh. Die snuffert in de wind. Kijk, kom op, hé. Hey. Ja, hier, de Rotterdam weer. Groen scheepje, kijk nou. Daïna. Ja, we hebben de primeur weer te pakken, hoor, hé. Hey. Moet je die golven zien, man. Tegen die kade aan te kletteren. Zo, wat een gezicht, hè. Dit is vet. Omdat het kan, hé, hey, Rotterdam. Zo, dit had ik veel eerder moeten doen, joh. Collega Helmer, die verantwoordelijk is voor de bruggen, neemt Mitch mee naar het topje van de Erasmusbrug. Kom binnen, jongen. Nee, joh. Kijk, dat is in ieder geval elektrisch. Maar ja, dat kan ook veel fout gaan natuurlijk dan. Zo kan hij van grote hoogte de route van het zomercarnaval zien. Ik heb nog geen besef van hoogte. Ja, nou dat is maar goed ook, Mitch. Want je zit al behoorlijk hoog. Biffy nummer 2. Oh, die is nog smaller. Oh my god. Dat verwacht ik toch niet? Nee, dat verwacht je niet. Ik denk toch één rechte lijn naar boven. Op die top in. Ben je er klaar voor? Dit is het, of niet? Nee, joh. Het staat recht omhoog. Moet je kijken. Ja. Kijk dan. Dit is niet normaal. Dit is niet normaal. Ik voel die wind al. Ja, de kier die wordt groot, hè. De kier. En de wind ook. Die wordt hevig, hè. Ja, het kuipie. Ja, even eerlijk, Helmer. Ook al ben je geen Rotterdammer. Maar met dit uitzicht... Waar dan ook? Nou ja, mijn startje in dit geval. Ja, dit is niet normaal. Dit is echt ongekend. Zo, dit is vet, hè. Kijk eens, die regendruppels kletteren gewoon op je voorhoofd. Maar dat maakt niet uit. Koppie gaat er bijna uit. Over een paar weekies gaat het van start, hè. Het zomercarnaval. Ja, en dan schrampt hij eigenlijk langs de Erasmusbrug langs. Ja, en dat wordt weer een feestje, hoor. Ja. Ja, en dan mijn iconen natuurlijk, hè. Rotterdam-Zuid, hier zo. Brienenoordbruggie op het achtergrondje. Ja, en dan ga je er zo overheen en dan kom je bij het Kuipje aan. Ja, dan krijg je IJsselmonden, dan krijg je Charlo's. Ja, kijk eens, jongens, het staat echt werkelijk recht omhoog. En dit is mooi, hè. Kijk, Charlo's, die toren. De televisietoren is dat. Tjonge, jonge, jonge, jonge. Kippenvel, jonge. In het plekje, overal op het uitje. Het staat gewoon weer recht omhoog, hè. Woehoe! Heerlijk. Gewoon springen van blijdschap, dit. Prachtig.